Het is nu 20:09. Ja. En een loodgieter, mag ik loodgieter zeggen? Of ben je installateur? Installateur eigenlijk. Oké, wat is het verschil? Vroeger loodgieter, dat was hoofdzakelijk ook dakdekker en alles stabiele dun verneed. Ja. En, Want het is geen zinkwerk. geen zinkwerk, geen dakwerk, alleen installatiewerk. Oké. Badkamers. Ja. Hoe lang doe je dat al? En hoe lang doe ik dat? Volgens mij, even denken, al een jaar of 35. Van nu bijna 25 jaar op mezelf. Waarom hoe je dat op zichzelf? Ja, dat komt toen zo voor. Die zaaghoekwerk stopte. En dan vroegen ze me of ik het wil overnemen. En dan heb ik zo gezegd van ja, ik zit toch al jaren in het vak. En dan ga ik dat wel door. Ja. Dus en ik hou eigenlijk toch altijd vaste klanten. Ik word geloof ik zelfs 26 jaar. Ja, en heb ik dan zelf in de 3 naar kunnen geven. En wees we? De vrouw en ik hebben dat samen opgestart. Oké. Ja. En nog altijd samen? Nog altijd samen. Ja. Nou, we worden net in... Trouwens, want dit is ook Schin op Geul, hè? Ja. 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 Ja, we zien net even door Schoonbron gereden. En dan komt ze weer in Schin op Geul terecht. En er was een jonge jong. En die koos toch zijn huidige vrouw ook al 11 jaar. En dat is tegenwoordig volgens mij ook een uitzonderlijk. Wat is het geheim? Want hoe lang besteed al samen met die vrouwke? Volgens mij 28 jaar. Getrouwd. En van tevoren al een jaar of... Geoefend? Ja. Moest allemaal veel blijven oefenen. Ja. Ze. Ja. Hoe lang heb je geoefend voordat je ging trouwen? God, dat rustte me uit 9 jaar. Kijk. Toch al 9 jaar samen en toen getrouwd, ja. Oké, dan binnenkort bijna 40 jaar samen. Zij goed. 40 jaar, dat is nog wel heel lang, hè. Eerst komen de 80 nog. Ja, getrouwd. Maar Getrouwd. samen. Samen wel, ja. Ja. En 40 samen het bedrijf? Ja. Zie je dit eigenlijk alles wat er omheen en ik doe het boetewerk. Druk is dat, hè? Ja. Dan doet de vrouw de administratie en de rekeningen versturen en zo. En de afspraken maken, de Ja. planning. Ik kreeg 's morgens een brief gezet, ze daar moest ze heen. Ja. En wie had ze? Anja. Anja. Aha. Nou ja, want zonder al te veel reclame te maken, er staat dus een andere naam dan Anja op het busje. Ja, dat klopt, dat is haar achternaam. Diana is dat, ja. Van wie? Van dich? Van mij, ja. Dat is Grappig. Italiaans, ja. Komt van Sardinië komt dat. Sardegna. Sardegna. Ja. En hoe zit het met die Italiaanse roots? Heeft ze nog veel familie door? Familie, ja. Ja. Je hebt al, ja, de pap kunt vandoor. Dat is in de jaren 60 is dat geweest. Is hij in Keulen komen werken op de fort. En toen gingen die vanuit Keulen in Vroenhoven op stap. En toen zijn ze door Gulpen gekomen en hadden de man leren kennen. Hè. Zo weet dat. Wat grappig, want pas geleden hebben we in Lemiers op het voetbalterrein hebben we met respect de terreinknecht, die door het gras mee op de velden en zo. En die kwam ook uit Keulen, die kanten. Daar heeft zijn vader ook gewerkt, maar die kwam uit de buurt van Letje. Oh, ja. Maar ik denk dat heel veel Vasteland. Ja, in die tijd... In die tijd was dat wel heel veel, ja. Dat doen ze de Ludo werven, tenminste, zo had pap me dat verteld. Er worden plakkaten opgehangen in die dorpen en die steden. Dus had ze lui aan het zoeken voor op de fort te werken. Ja, en toen zijn die eigenlijk met groepjes, omdat er geen werk was, zijn ze in principe vertrokken naar Duitsland. Hebben in het kost gezeten daar, bij lui. Ja, en die zijn daar zo verzeild geraakt en zo in de Gulpen terechtgekomen. En daar stonden we dan, hè. Ik weet nog dat ik weet zijn naam nog, want omdat het zo'n prachtige Italiaanse naam wordt, hij heet Cosimo Rizzo. Oh. En dit gaat Diana van achter. Van achter. Ja, draaide gezond. En wie had ze van voren? Stefano. Stefano. Oh ja, dat is ook zo'n Ja. Stefano Diana. Mhm. Van Sardegna. Hoe spreekt ze het goed uit? Ja, ja van Gulpen, hè. De papa van Sardinië, ja. Ik ben geboren en getogen in Gulpen. Ja. Maar ongetwijfeld regelmatig of dukker op Sardinië geweest? Elk jaar een paar keer, hè. Kijk, Ja. wat heeft ze nog aan familie door? Ja, nog nichten, neven, tantes, ooms. Opa en oma zijn gestorven. Ja. En ook al ben ze door niet geboren. Hoe is dat als je terugreist naar familie door?
vergongen als kind zijnde, dat pap wel, dus wel immer eigenlijk naar hem in de zomervakantie naar zijn ouders. Dus als kind zijnde om de 2 jaar. Het wordt ook wel een dure reis. Gewoon met de pap en de mam, met de trein en de boot naar Sardinië. En dat is eigenlijk nog maar blijven trekken. En wie ik zelf getrouwd ben, ja, dat zijn de kinderen van mij ook allemaal metgegangen. En nu inmiddels hebben die ook weer kinderen. Of engelzoon dan. En die willen nu ook wel met. En dat blijft gewoon trekken. Maar het is ook een prachtig eiland. Het is gewoon geweldig. Ja. Daar was echt niet wietig over. Ik ben veel plaatsen op vakantie geweest. Ook een Caribisch gebied. En het deed er niet voor onder. Sardinië met zijn stranden, tenminste van Huls. En het binnenland met de bergen en alles. En het wandelen, dus magnifiek. Dus Ja. als we nog Sardinië willen en we willen goede tips, dan Mocht moeten we ze niet bellen. Stefano, ja? Jo, regels is geen probleem. Oh, de regels, ja? Ja, we hebben daar kennissen. Maar is dat ook zo, wie ik me het dan voorstel, als ze door naartoe gaan met de neven en de nichten, grote toffels, lekker eten? In het begin hebben we dat wel gedaan. Het zijn voor inderdaad ook immer bij de familie aangegangen. Maar dat is een verplichting. Als je er één is, moest er nog de andere. En je hebt ze ruzie. En uiteindelijk heb je van hoe ze gaat, vergunt wel eens een keer even aan. Ze weten dat we daar zijn en voor ons vakantie. Want dan ben ze ook weer eigenlijk bezig. Want dan schuift ze om 1 uur het middags in de toffel. En om 8 uur het avonds kunnen ze die toffel af. Hè. Je kunt je voorstellen wie dat gaat. Ah, dat is wel leuk om mee te maken. Ja. En dan werd ze immer hartelijk ontvangen. Dat is gewoon zo. Ja. Nou, ja, dan mogen we gaan reclame maken, maar dan ga je zo uitgerekend. Nou, gaat Stefano Diana met roots op Sardegna, gaat hij De trattoria werken. bij een trattoria werken. Ja, dat kan zomaar gebeuren, dat zie je wel. Ja. Maar hebben deze mensen een Italiaanse achtergrond? Weet ik eigenlijk niet. Ze hebben een Italiaans restaurant gehad. En goed lopend. En ja, wanneer ik het zo huur, hebben ze het heel goed gedaan. En dat gaat hier ook wel lukken. Ja. De trattoria, het Gruifke. Leuk toch? Klinkt goed, hè? Maar kunnen ze de G dan nog straks een keer vinden voor een... Van de pizza te eten? Ja? Natuurlijk. Kom ik geen pizza eten. Ja, daar moesten we ergens gisteren eens een keer heen, hè? Sta je zelf ook wel eens in de keuken? Ja, regelmatig. Ja. Ah, Klinkt een hobby, hè? maar dan ook... Hallo, maar dan ook pure Italiaans dienstspecialiteit? Nee, ik maak eigenlijk wel alles. Ja. Dus dat is echt een hobbykok? Ja, niet echt. Dat is zes. Ik moet dat elke week doen. Nee. Maar ik doe dat wel regelmatig, Ja, ja. goed passie. Ja, dat ik dat leuk vind. En als we dan de specialiteit van Stefano zou je willen proeven, wat best ik enorm goed in? Ja, best enorm goed. En zo geweldig goed zal ik misschien niet zien, maar ik maak ook wel graag Italiaans. Die pasta's en lasagna's en eigenlijk wel alles. Maar ook beginnen met het zelf dijk maken en zo? Ja. Ja. Niet immer, maar dun voor wel regelmatig, ja. Ja. Heb je ook nog geheime recepten van de Mocht ze niet familie? vertellen, dat weet ze toch? Ja, Dat mag anders ze is het niet meer geheim, hè? Nee, is het niet meer geheim. Maar heeft je het nog geleerd van toe zo? Nee, maar papa is wel leren koken. Vroeger wordt het zo, wie voor jongsters waren. Ik heb nog 2 broers. Om de beurt op de zon ligt en doe voor papa helpen in de keuken. Want papa doet zelf ook koken. Ja. En zo heb ik eigenlijk ook zelf het koken geleerd. Ja. Zowel de Hollandse koos als ook de Italiaanse koos. Ja. Leven ze nog, die elders? De mam wel, papa is een paar jaar geleden gestorven. Ja. En mam, waar woont hij nog? Ook in Gulpen. In Gulpen. Gewoon allemaal in Gulpen. Ook de broers gewoon in Gulpen. Ja. De gisteren Dus- Gulpen niet goed, hè, want ze in Gulpen geboren is. Ja, is dat zo? Hè? Ja, ik vind dat wel. Ik zou me nergens anders een plaats kunnen voorstellen als wie in Gulpen. Ja, dat is alles. Dat is alles in de genen, in het verenigingsleven. Ze zit vereend, dus ja, leuke contacten. Gulpen is in orde. Ja. Dus de familie Diana is bekend in Gulpen? Ja, die kennen ze wel. Ja. Ja. Hey, en even nog over de installatiebranche, maar ook de elektrobranche, de ganse bouwdingen en zo. Die is zelfstandig ondernemer. Ja. Hoeveel mensen heeft hij in dienst? Momenteel ging het mee. Momenteel werk ik gewoon ook met zelfstandigen, zeg maar ZZP'ers. Wat voor die projecten gewoon inhuren wie we ze nodig hebben. Help voor zonder ik help een collega of een andere collega. En zo'n ruiler in principe de uren. Ja. Maar ook als Huisse mensen Ik heb vroeger wel een paar man personeel gehad. En toen ja, toen ben ik zelf een beetje overspannen geworden.
En toen heb ik dat eigenlijk op een laag pitje alles gezet. En toen ben ik weer, na een bepaalde periode weer alleen gestart. En dat beviel me wel goed. Dan kun je wel bepaalde soorten werken neem je aan, maar die grotere werken. Maar dat maakt op zich niks uit. Het is werken nog in deze branche. En je doet hoofdzakelijk veel klinkdingen, badkamertjes maken. Daar heb ik ook wel mijn Lucas voor die wat erin drieën. Dus een eigen tegelzetter, zo een zelfstandige. Een plafond maken, een elektricien en zo pak ik eigenlijk alles gaan aan. Zo helpt voor zonder. Want personeel is er eigenlijk niet meer te krijgen? Nee, personeel is niet meer te krijgen. Het is dun gezien, zeg ik voor hen. Die jeugd gingen willen toch. Ze willen allemaal leuke baantjes, zeggen ze. Maar het is niks leukers als wat verder. Het is een heel mooi beroep. Heel erg afwisselend. Er is ja, toch wel heel veel onder de lu. Ja, dat is, ik vind dat geweldig. Ja, volgens mij is dat ook wel echt een ding, hè? Lekker onder de lu zien en zo. Onder de lu zien, vind ik wel. Ik heb in een fabriek gewerkt, een jaar of 3. Ja, daar word ik krank. Maar weinig. Elke dag naar hetzelfde hol in de duistere boet het schönste weer. En dan zit ze dan in dat hol daar. Dan zeg ik hem het hol. Ja, maar hoe is... Dat ik het leven niet meer voorstellen. Installateurs moeten ook wel eens kroepruimtes en zultertjes op met 33 graden. Dat huurt erbij, ja. Dat is dan niet leuk, dat gebeurt. Dat huurt er dan ook bij. Hè. Ja. Kijk, en mensen het kind verschuiven ze tegen het echt zo warm is wie hier. Moesten niet op een zolder zien. Hè. Dat belt ze er klaar en zegt ze van de verwarming wat ik vandaag zo kom plaatsje doen voor volgende week wel. Want dan is het gaat keuler, want moet ze ook een beetje kunnen werken. En met 33 graden is toch geen verwarming nodig? Daar hebben ze geen verwarming nodig, dat bedoel ik. Ja. En de zij is van ja, een tijdje mindere periode gehad en tegenwoordig is het lekker werken en vooral piano. Ja, een beetje rustig aan doen. Ja. Ja. Ik ben nog pas krank geweest door hem. Hij moest een beetje op zichzelf letten.